Het MAF-bericht afscheidsfeestje. Het waait, hard. Onder het afdak zitten zij te wachten. De buurtgenoten. Mensen waarmee ik de afgelopen 16 jaar op een vierkante kilometer heb samengeleefd. Meegeleefd wanneer het winnende lot of het noodlot een van de huizen had bezocht. Op een tafel staan hapjes en drankjes. Klaar om zich gewillig door de monden naar binnen te laten glijden. Nadat de uitgestoken handen zijn aangenomen en geschud, ga ik zitten. Nee, dank je, ik hoef geen kussen. Iets fris graag, doe maar geel. Het gevulde glas wordt voor mij op tafel gezet. Ik probeer de gesprekken om me heen te volgen, mee te praten. De woorden worden van mijn oorschelpen weggerukt, van mijn lippen weggeblazen. Zwijgzaam nippend aan mijn glas kijk ik de verzamelde kring van mensen rond. Vertrouwde gezichten die in de loop der tijd zullen vervagen. Een korte toespraak. Echtgenote H. mag het cadeau van de verpakking ontdoen. Op canvas is een bekend tafereel afgedrukt. Vanaf grote hoogte heeft buurvrouw C. een lens op onze buurt gericht. Het huis waar wij 16 jaar hebben gewoond. De dierenartsenpraktijk waar echtgenote H. heeft gewerkt. Het café waar we regelmatig hebben gegeten als er iets of niets te vieren was. Onze straat, de huizen van de buren, alles gedrukt op handzaam formaat, klaar om mee te nemen. Vanaf mijn gezicht en verder naar beneden staat alles in brand. Woorden struikelen van mijn lippen, spieren dansen onder mijn huid. Een niet te ontwarren kluwen van indrukken vult mijn hoofd. 20 minuten, mijn lichaam en brein willen weg. Onze handen, nog maar net afgekoeld van de eerste ronde schudden, worden weer in elkaar gelegd. Naar de meesten zal ik nog wel eens zwaaien, lachen, een woord mee wisselen voor ik onze buurt definitief verlaat. Voor ik wegfiets, praat ik nog even met gastheer G. over wat ons is overkomen, wat de toekomst nog voor ons in petto heeft. In detail iets anders, in grote lijnen een beetje van hetzelfde. We lachen erom. Verzekeren elkaar ons leven niet te laten verzuren door de vraag waarom. Een klop op de schouder en hou je haaks. Het waait, nog steeds. Wolken zeilen langs de hemel, witte en grijze. Een enkele uitgeperste druppel spat uiteen op mijn wang. Ik fiets weg van het afscheidsfeestje.